Vandaag gaan we de snoepjes inpakken bij Petra Chocoladefabriek. Wie zijn jullie? Esther. Anouk. En waar zijn we hier? Bij de chocoladefabriek in Katzand. En wat komen wij hier doen? Kijk, tv-snoepjes inpakken. En hoe gaan we dat doen? Dan doen we die in bakjes en dan wegen ze tot 150 gram en dan gaan we ze flowpacken. En wat is flowpack eigenlijk? En dan komt er een soort plastic over zodat er geen vuil in kan. Vinden jullie het leuk om hier te werken? Ja. Ja. En waarom? Omdat je allemaal verschillende dingen kan doen en Het is gewoon gezellig. met chocola is altijd leuk. Ja, daarom. En proeven jullie zelf ook wel eens? Soms. Soms als het moet. Als het moet, ook niet stiekem? Nee, nooit stiekem. Oké. Ik geloof je echt helemaal niet. Ja, nou krijg ik ze niet meer open. Ja, probeer ik thuis wel hoor. Dit was Kijken TV en tot de volgende keer.